Top 100 televisie. In de studio van de Joen is Jaap Lauwers met zijn Lasse Bende. Maar ik Saldada zil hier live voor u optreden, Joen. Mink zegt bij Some Like It Not, bandje oorspronkelijk uit Grace. En vanzelfs vieren we weer de Top 100 mini-muziekquiz met een kandidaat jawel uit Utrecht. Daar is te winnen, die top CD hier in die quiz. Maar ek voor jou thuis, want elke 50ste stemmer op de Frieske Top 100.nl krijgt hem cadeau, de Frieske Top CD. Maar vanzelfs gaat het om de muziek, wat je hem op stemmen kennen. En dat is onder andere muziek van Jaap Lauwers. Maar de Lasse Bende is hier de memmen bij het stek. Net meer te wachten in een riegen, maar ik mis geen enkele liegen. Die tijd is voorbij en west is west. Neem in dromen en gedachten, riegen vrolijk en aan drachten. Ja, als ik dromen ken, ben ik op mijn best. Oh, wat weer het mooie dieren, vol verlangen, vol verliezen. Ik ken er nog een tar, elke dag. Maar die tijd komt net weer om. Ach, wat kan het mij verdommen? You just know, en ik beleef je het ook niet. Als ik de band en squallen breng, zo ik ze steen daar in een kring. Daar ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees, van het praten meestal hees. Daar ben de memmen bij het stek. Weer ik ken er niet ondwaan, waardoor het komt mij heel spontaan. Ik had dus een leerde en een aandacht geen gebrek. Maar ik krijg flinters in mijn lief, bij het scherm van zo'n mooi wief. Dan ben de memmen bij het stek. Nog wat die zich in de holle, breng ik me aan mijn zoon en squallen. Liet ze hegen en ik had het sliep naar uit. Doe maar, geef maar heen, jongen. Lekker bjatje en mooi jongen. Doe die best, een brood en willen en een duut. Dan komt zij wat dichterbij. Het is de favoriet van mij. Wat is ze mooi en zo hoors als die oren. Ik zong voor haar mijn hoogste lied. Een lied dat stiert, een lied dat stiert. Het is niet moeilijk om bij haar een hit te scoren. Bij een squallen brengen, zo ik ze steen daar in een kring. Daar ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees, van het praten meestal hees. Daar ben de memmen bij het stek. Oh, ik ken er niet onwaan, waardoor het komt mij heel spontaan. Ik heb dus een leerde en een aandacht, geen gebrek. Maar ik krijg flinters in mijn lief, bij het scherm van zo'n mooi wief. Dan ben de memmen bij het stek. Zo langzaam dat ik dit speeltje droog haal. Schalen stekje romantiek, en naar je leefde op fysiek. Ach, dat zult zo vaak dat rennen, dat binnen dingen die net kennen. Maar het jouwt het leven weer wat kleur, want liek als greef een heel soort mensen. Hou ik mijn stille weesken, op deze wijze bereik ik mij de sleur. Dan zei ze, draai maar lekker terug. Denk soms dat ik het net joch, leer mij die spul, ik wil het mij delen. Want geluk zit in de holle, fantasie haast nooit te volle. Je bij het squallen stek, ze wijs nooit vervelen. Als ik de band en squallen breng, zo ik ze steen daar in een kring. Daar ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees, van het praten altijd hees. Daar ben de memmen bij het stek. Oh, ik ken er niet ondwaan,
waardoor het God mij heel spontaan. Ik had dus een leefde en aan aandacht geen gebrek. Maar ik krijg flinters in mijn lief, bij het zien van zo'n mooi wief. Dat ben de memmen bij het stek. Dat ben de memmen bij het stek. Dat ben de memmen zonder remmen bij het stek. Ja, is mooi. Jaap Lauwers de memmen bij het stek. Wie dat? Hij komt dadelijk nog voor om, Jaap. Some Like It Not. Zei je dat wat? Grace, Liet ooit won. Minke zocht het uit. Nou, Wim en Geert, ik sta bij de Harmonie. En ik zit alleen maar zien dat als Some Like It Not hier nog zit wartel te zitten. Van een jongetje 96, die had namelijk toen mij die nog lied. En volgens mij zitten ze hier nog steeds. Ik zo even. Ik wil wonder, ik wil gekken, ik wil nijen. De Griekster hier onder van mijn oude pot. Ik was wat aan de conditie erbij. Hier zitten ze, ja? Hier zitten ze. Nou, goeie. Hoe is het nou met Some Like It Not? Nou, not anymore. Nee. Some like it wel, maar wij zijn gestopt. Verdikken, want zie nou eens. Ik zul je krantenknipsels lezen, artikeltjes. Zo succesvol. En dan toch op het hichtepunt stop je? Ja, hichtepunt. Ja, het is wel echt wel een hichtepunt. En we zijn natuurlijk net voor het door de dij stopt. Maar de mooie toekomst die we zelf ik toch, ja, dat... En wel uit die toekomst nou? Daar komt denk ik allereerst bij het Twalietse Dochterkus. Dat is natuurlijk het leukste dat er is. Maar als het werk bedoelt, dan ik werk als zelfstandig regisseur in Hilversum voor Teleac, KRO, NCRV. En doe dan, hey. Ja, ik ben momenteel directeur-eigenaar van een adviesbureau. 100 mensen ongeveer in Woerden. Dus ik heel wat doors. Maar ik best genoeg, of net? Met je muziek. En doe dan, wat is dat? Nou, ik zit nog steeds in de cultuur. Ik werk in de Oosterpoort in Stad Schouwburg, Groningen. Dat zoest op zich dus wel van de club we hebben denken kennen van... hey, hoe krijgen wij een zaal vol? Hey, drinken. En wat doe je dan? Nou, ik ben 2 jaar alleen gestopt met de muziek. Dus dat is net zo heel lang alleen. En ik ben mem van 2 heerlijke dochters. En ik werk bij de sociale dienst in Grace. Ik begreep wel, het is je enige Friestalige veske wat je me ooit zang maken hebt. Hoe is dat ontstaan? Nou, Pier, die heeft een stiefvader en die kan heel goed teksten schrijven. En die had zoiets van, nou, ik ga een tekst schrijven, jullie maken muziek. En wij zeiden van, oké, wij doen mee, maar dan willen we winnen. En dat was een de voorwaarden en dat hebben we gedaan. Want die hebben we eigenlijk zelfs van Nienke Laverman won toen, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. En daar hebben we vooral maar Bromburg in de Kracht heel grutskop. Krijgt de kriebels alweer wat? Ja. En toch viel het aan Lietser. Ja, maar het podium is wel gigantisch grut. Ja, we hebben hier nog nooit op zo'n grut podium staan. Wat is dit voor rebel? Nou, die rebel, die langharige, dat is René Korteschaal. Oké. En ja, dat is onze drummer. Was onze drummer. Maar als we weer beginnen willen, dan nou, graag een oproepje. Hey René Korteschaal, waar als ik bist, melden bij Omroep Friesland. Vreeg me even een Minke Adema. Dan zwaar ik dus toch weer bij die band weer te lanen komt. Ja? Ja, Minke Adema bij Some Like It Not. Die echt een leuk nummer. Ja. Leuk bandje. Te deun, Ja. maar besteed net meer. En Jaap Lauwers gaat met terug. Welkom aan de tafel bij ons. Dankjewel. Eerst via de Briekenbeck, toen weer er een lange solo carrière. Toen weer er een uitstapje met de Fjouwe Troubadours. En nu is er de Losse Bende. Is dit de toekomst, de Losse Bende? Muzikaal? Onder oren hoop ik, ja. En dan maar we eigenlijk... Van de gelegenheid broek mensen dat we net helemaal compleet zijn. Die drummer is... De drummer is ja. blesseerd. Dus daar wachten we even Nou, op. neem ze nou maar even, dan hebben we die Sikko namelijk. Kloosterman en via hem ben ik aan deze jongens komen. Nou. Dus moesten we even aan. Oké, Sikko, Helder. Sikko, Betterskip. Zet hem. Sterker bij de voet. Oké. Is dit de toekomst? Ik herhaal het even. Was meer weer mijn muzikanten verst werken in plaats van solo? Ik plan net zo vol, Geert. Ik plan ook net zo vol. Het belangrijkste doel voor mij is om vestjes te maken, steeds weer naar je vestjes, steeds weer verschillende onderwerpen. En het mooiste is omdat wij goede muzikanten waren. En dit zijn fantastische muzikanten, net echt uit de Friese scene om het samen te nemen. Dat vind ik juist aardig. Waar selecteert ze eigenlijk op dan? Hoe komt het Nee, zien? dat is toevallig zo gegaan. Ik kwam Sikko, de drummer, dus zien. En hij zei, als je ooit een keer wat hast, dan
wil ik graag een keer wat met dit waan op muzikaal gebied. En dan mag er dan de zogenaamde klikwees of zo? Nee, ik heb de aanleiding om dit te doen. Ik moest een jong vullen in de skans in de gedik. En ik denk dat doe ik net alleen, dat wil ik de mensen net aanwaan. Ik wil een goede muzikant bij haar. Ik had deze jongens vragen, we hebben een jaar hier repeteerd en dat hebben we die. En wij hopen daaruit en terug mee terug te gaan. Maar dat kist als een compliment beschouwen. Het klinkt hartstikke goed. Dus dan denk ik, ja, daar moet je iets gevoel bij krijgen. Ja, dit is wel leuk. Ja, maar dat is het. Dat gevoel is perfect. En dan maak je direct op met wel, denk ik. Mat het op de plaat? Dan moet er eerst vestjes wezen. En dan maak je een planmeidje voor een plaat. En dan maak je deze geweldige muzikanten. Van vreeg of ze daar aan meedoen willen. En dan maakt dat op de plaat. Ja, oké. Nou, we kunnen het wachten natuurlijk. Ja. Ik kan me dat voorstellen. maar de gast is al zo lang aan het wachten aan Jochen en Jelien dat je een laatste cd maken. Dus we doen er rustig hier bij. Okay. En we zien u naar je tweede optreden dadelijk. Mooi zo. Bedankt voor nu. Ja, applaus. Soldada, het een nieuwe jongeres en een nieuwe cd komt er ook aan. Hier is het titelstuk alvast in de Top 100 TV. Oer de Greens, Soldada. Als de dagen kwarten worden, dan dream ik van een wie.
Soldada, mij Oer de Greens. Herman Woltman van Soldada. Nije CD, Nije Jongeres. Laten we even met de Nije Jongeres beginnen. Is het hele oors worden? Wat een prachtige stem heeft ze. Hè? Ja, het is nogal anders geworden. Omdat de vorige zangeres Janna had een iets lagere stem. En was onder andere ook voor de helft Grieks. Dus dan ga je snel in een ander repertoire kijken. En we zijn nu met Maaike iets andere muziek gaan maken. Ook vanwege de klank van haar stem. Ja, iets orenmuziek. Heeft het gevoel dat sterk invloed op heeft? Ja, natuurlijk. Want je maakt de muziek ook met elkaar. En tijdens het repeteren geef je daar ook natuurlijk je eigen kleur aan. Dus ja, daar heb ik in zekere zin wel invloed op, ja. Oké. En wat ben dan precies? Wat kist een detail opnemen wat dan echt oors is? Maar daar erbij? Nou, ik denk inderdaad wat Herman al zei, dat Janna wel voor een deel dat ze wel Grieks in haar heeft. En dat is denk ik wel het grootste verschil, zowel qua presentatie als qua stem. Nou, na je CD Oer de Greens, dit weer een echte, nou ballade is het net in, maar wordt het ongeveer zo? Het wordt ongeveer zo en anders. Moeilijk in praten over muziek. Nee, ja, jullie moeten het gewoon allemaal luisteren en straks allemaal kopen in januari. Maar het wordt inderdaad zo en anders, maar wel allemaal ongeveer met dit gevoel. En er zitten ook hele vrolijke, lenteachtige liedjes tussen, maar wel allemaal in deze mooie sfeer. In januari komt u het? Hij komt uit in Panas, gaan we presenteren. Ik denk ongeveer de helft van januari. De datum is nog niet bekend. En ja, ik hoop dat er veel mensen hem gaan kopen. Ik kan nog iets vertellen. We hebben dus nu ongeveer de helft Friestalig en de helft wordt Afrikaans. Dat komt op de Nije CD. Dat komt op de Nije CD. Helder. Oer de Greens, Herman en Maaike. Succes en de rest van de band natuurlijk. Soldada, jou zo nog een applaus. Nou, ondertussen hier aan de tafel twee kandidaten voor de top 100 mini-muziekquiz. Ja, applaus zullen we spelen. Dat doen we altijd een van de muzikanten. Maar zien bij zit Berber Porter, die komt uit Utrecht. Yes. Ach, er zijn sommige gewoonten die mij er gewoon in houden. Alle keer dat het simmer is, als het weer simmer is, Berber, dan bellen ze mij weer voor de muziek en bedrijf mini-muziekquiz. Klopt. En dan slaagt hij direct altijd om ertussen te komen. Trouwens, ja, op een of andere manier, ja. Nee, leuk. Ja, maar dat is vast de prik. Dus is de Vlieland op vakantie en hoppakee. Ja, vaste prik. Ja, ik ging altijd mijn vriendin naar Vlieland en dan luisteren we iedere morgen even bij het ontbijt naar muziek in bedrijf. Dus we dachten van, nou, we kunnen wel een keer maken. In de sfeer te komen? Nou, nee, zij praat in Fries. Dus zij zei het van, ik wil het wel een beetje leren, vind ze leuk. Dus dan ga ik het Omroep Friesland doen. Dus, dat bedoel ik maar. Uw educatieve functie is volgens mij helemaal. Daar hebben we Jaap al lang achter. Niet langer getreuzeld. We gaan ervoor. Top 100 mini-muziekquiz. Vraag 1 punt, vraag 12 punten, vraag 3 punten. Jaap Lauwers versus Berber Porter, waar wint hij? Top 100 mini-muziekquiz. Dat zullen we dadelijk zitten. Vraag hier jongens, voor 1 punt. Het hilarische duo Aad Lus en Ed Lips die vliegen hier in de top 100. Maar dat aparte nummer, ik ben zo ijl, ik kan de gay niet zeggen. Ja, echt weer Aad en Ed, die houden wel van een feestje. En dan drinken ze direct nog wel eens in. Wat ik van je weten wil, wat is de favoriete drank van de beide mannen? Is dat A, bier, B, wien of C, whisky? Berber. Ik geef voor A. Nog eens voor A, bier. Jaap. C, whisky. Dan ben de punten van Berber, want het is echt bier. Berber. Ja, ik het heel goed. Oh, sorry. Ik had het eigenlijk wel. 1 punt. 1 punt. Oké. Ja. Gerrit Breitler, jongens, vraag 12. Gerrit Breitler. Hij wie vrienden weekend nog te gast bij ons in de Friese top 100. Dat liek het een Fries in Ieren in Sienen te wijzen. Maar dat is net zo, want hij is binnen in het eerste van het land. Wat ik weet wel, waar is Gerrit Breitler binnen? Is dat A in Oldenzaal, B in Hengelo of C in Enschede? Berber stiert voor, dus die mag beginnen. Ik ga voor de middelste, B. Dat is voor Hengelo, Jaap. Het is C, net mij. Het is C, net voor mij. Wim, help eens u te drieën. Dat is correct. Een C, Enschede, hè? Ja. Daar is hij binnen, ja. Daar is het, helemaal correct. Ja. 12 punten voor Jaap. Het is kwaad genieën, hè? Dit in de hoorn. 3 punten voor de volgende vraag nog in de knip. Het is een vraag die het inlaat wordt door een muziekfragment. Zie maar. De mama zingt gitaar, vlug stapt er voort. Voor hem net skrikkeleert al en ik graag weten wat er doet. Waarom staat ze naast dicht bij mij? Er is geen een die dat doet. Ik ben maar een vreemde
Nou, dat waren de Equal Souls. Vliegen hier, dit hier eigenlijk, winnaar van het Fries Songfestival Lied. Maar hokker noemer wonnen zij Lied 2010. Wie dat A, do dreemst, B, do draafst of C, do zwalkest. Ja, als mooie vraagtekens. Dit is de laatste vraag? Dat is een vraag van 3 punten, Jaap. Als ik hem win, krijg je hem. Ik gok op A. Dan gokst op A. Dan gok ik op B. Dan gokt op B. Ja. Het goede antwoord is dan natuurlijk... C. Hey. Dus het is 12 hier. Ja, applaus. Ook weer. Maestro. De top 100 CD. Ah, dat vind ik hartstikke mooi. Ja, dank u wel. We hebben hartstikke leuk dat Stommerwoord vanuit Utrecht. Ja, geweldig. En Belly heeft van Simber, als u wel veel weer. wist. Oké, dank u wel. Equal Soul spelen trouwens, ik kan er even bij melden. Ja. Er komen dus nu in Bretagne op Lied Internationaal voor Tjinwurgers in Friesland. Nou, dat weet weer voor Top 100 TV. Takom Wieken hebben de studio de hut. Zit al vol. Maar, ja, de hele hut vol. Ja, dat wordt even populair uitdrukken. Maar Chantico Rolling Home is hier te gast. Ja, maar ik Hermien Zwartkop, mij haar band, Zwartboend. Zullen bij de optreden. Juist. En voor jou hebben we nog muziek van Jaap Lauwers. Hij zit alweer klaar op de bühne. Hier is hij, mij het nummer Speakerjack Jaap Lauwers in de Lassenbende. Hoe komt dat lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack? Die van mij ben blond en kwartbaar, waar ik schuldig is lang en zwart, ik wil naar speakerjack. Wat maar het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack. Nee, dat hier is net van mij en ik zeker net van die, ja, ik wil speakerjack. Dit is net weer, het maakt het mij benauwd. Dit woord komt mij net altijd dat hij vertrouwd. Leefde is blind, dit zult toch net zo wezen. Maar ik ken de leugen in je eigen lezen. Hoe komt het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack? Die van mij ben blond en kwartbaar, waar ik schuld is lang en zwaar, ik wil naar speakerjack. Wat maar het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack. Nee, dat hier is net van mij en ik zeker net van die, ja, ik wil speakerjack. Day en nacht aan het werk en gouders op een paard. En al dat lucht op mij zet hij waar in het schaat. Maar die romstrijd weer ik op de ouwe. Door best mijn bergen van geweest me altijd trouw. Hoe komt het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack? Die van mij ben blond en kwad, maar waar ik schuld is lang en zwaar, ik wil naar speakerjack. Wat maakt het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack? Nee, dat hier is net van mij en ik zeker net van die, ja, ik wil speakerjack. Een DNA-test had je grief je doel. Ik vertrouw vol slijn op mijn gevoel. Dit get te vier en zeg net dat ik zeur. Dat vreemde hier had een verdachte kleur. Ja, dit maar roos, ik weet wel dat dat mag. Ik jou het daar, ik doe de verste kwart. Blommen ik, keep je hule dozen. Mijn violen aan de morgen reden rozen. Du kroegst mij aan en zeist ik hard van die. Du en ik, together dat ben wij. Mijn het dat raant en jou dat het mij spreekt. Maar in die twijfel ben ik nog net kwijt. Wat maar het lange zwarte hier op de linkermouw van die speakerjack. Die van mij ben blond en kwad, maar waar ik schuld is lang en zwaar, ik wil naar speakerjack.
Ook komt dat lange zwarte hier op de linkermouwen van die speaker, ja. Nee, dat hier is net van mij en ik zeker net van die, ja, ik ben speaker, ja.